Ja, welkom bij mijn allereerste videobesprek dat ik horen zal over de nieuwste bundel van Arjen Hut, met als titel Aurora Bossa Nova, dat uitgegeven is bij de AFOEK. Op de presentatie zei Arjen Hut dat dit zijn beste werk ontnoot is, wat ik eigenlijk een beetje apart vind, want je wil zelfs altijd, maar dat je nieuwste werk je best is, want je wil zelfs net wat minder omkomen. Maar goed, dat zijn havende, maar we maar eens even in de bundel zien om te zien dat aan Arjen Hut gelijk had daarom. De bundel is indeeld in 5 schriften, dat Aurora en 1000 Jerms, de beide langsten van binnen. En Aurora is dan wat meer observerend van binnenuit, dat 1000 Jerms wat meer algemeen observerend is, seizoenje 6 kennen. Er is een gedicht dat buiten de schriften valt en dat is het begingedicht Te jong dooshoest schreeuwer worden, wat inspiratie is op de schreeuwer-dichter Charles Bukowski. En dat ik het portret van Christian Kuijtwaard bij opnam is, wat dus nou zelfs een mooi geheel vormend om dan de bundel mee te openen. Er staan er 2 meer gedichten in, met een foto erbij, zoals deze, dat jij bij het gedicht emo, dat ik een kwart fragment van voorlezen wil. En mijn hand van glas, dit ik wask in het koude wetter. Het wetter rest ook ek in droost, een diep geheim. Die holle van glas, dood droost der ek. Dat ik mijn hand waskje, een koude, zwarte oceaan. Wat ik daar zo mooi op vind is dus de verhelling, zoals dat handwasken en dus dat wetter dat dan de doofiguur dan in droot. Die verhelling vind ik heel knap dienen en daardoor krijgt het in mijn optiek echt wat leefs. En dat leven, dat zien we wel eens vaker in de gedichten van Arjen Hut. Waarom? En ik moet wel eerlijk zeggen dat het de ene keer beter werkt als de andere keer, maar hier werkt dat dus heel knap, zo ben ik van bedenken. En ik zei niet al dat het een observeerder is, want ze staan de gedichten in die het dan in Ljouwert situeren binnen, maar dit ik lieke goed in oren dwarpen of steden plak vinden kan hier. Zo had schreef hij gedichten over zijn huishouding, en dat het daar toch wel eens wat particuliers krijgt, maar vaak ik wel heel wat aardig, zoals het gedicht Mouwen, dat over zijn zwantje Ivan giet. En ik een gedicht als ontdekking, dat ik even voordragen wil. Ontdekking. De vrouw achter Ljouwert, daar moest nog een stad lezen, een grote stad. Dat hier ik zoen in de atlas, Leeuwarden. Ljouwert stond net eens op de kaart, en dat vond ik al een hele stad. Maar er staan een heel soort gedichten in die het echt het label aardig ontstiegen. Ik denk aan een titel als Beroofd met Kalashnikovs of ik het masterlijk mooie gedicht Het Famke met de zinnen in haar hier. Dat heel mooi is omdat er een dream opteld wordt, deeld wordt voor mannenvoudigen en alutsen wordt, wat heel knap dien is. En ze staan er een heel soort gedichten in die het echt, steen als een hoes, of ik mag misschien zeggen steen als een hut, en die het rennen als een trein. Zij is er dus een heel soort moois in de bundel van Arjen Hut te vinden. En ik ga Arjen Hut ik altijd een echte vaardrager voelen. Zo ben een heel soort gedichten, ik echt van die vaardragsversen. En dan is het mooi onder de e-bundel dat je dan ook alle gedichten aanharken kennen, die dus door Hut zelfs insprutsen binnen. Had je al de papieren versie aantuigen, dan kun je wel via Google op Google Arjen Hut Soundcloud en dan kom je dus op zijn persoonlijke Soundcloud uit dat er dan ook enige gedichten opgenomen had. Dat wel echt een pre is om dat dus te harken. En dan jonker voor zelfs de bundel erbij te hebben, want ik kun je hem alleen maar aanrieden om al het mooie uit de nieuwste bundel van Hut te heljen.